Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat het OM 15 jaar cel eist voor de dood van Kokoman. Gisteren heeft het Openbaar Ministerie 15 jaar cel geëist tegen Shadrach G. Hij wordt verdacht van het doden van Giardino Hasset, beter bekend als Kokoman. En dat gebeurde op 4 april 2024. De twee hadden jarenlang een goede band. Oorzaak van de moord lijkt een ruzie over een quad die door de verdachte aan Kokoman was uitgeleend. Die zou hem volledig kapot hebben gereden. Dat leidde tot ruzie omdat het latere slachtoffer niet wilde betalen. Toen ze elkaar enige tijd later op straat in Mariepompoen tegenkwamen, ontstond er een worsteling en is er geschoten. De officier concludeerde dat er geen bewijs is voor de moord met voorbedachte raden, maar sprak Shadrach ook niet vrij van de intentie om Kokoman te doden. Ze acht bewezen dat Shadrach het risico op de dood van het slachtoffer bewust heeft aanvaard en dus is er sprake van voorwaardelijke opzet en daarom is er 15 jaar geëist. Aardbeving voelbaar op Curaçao. Sommige mensen voelden het gisteren om 3:30 's middags, een trilling. Dat was een gevolg van een aardbeving, ongeveer 40 kilometer ten zuiden van Curaçao. Die had een kracht van 4,1 op de schaal van Richter en was in de zee. En dat leidde ertoe dat verschillende mensen de meteorologische dienst belden, omdat ze vragen hadden, omdat ze wilden weten wat er aan de hand was. De meteorologische dienst houdt de boel in de gaten en laat weten als er meerdere aardbevingen voorkomen. Maar het hoeft niet zo te zijn dat dit automatisch leidt tot meer aardschokken. Jezus Lihitu is senior advisor van de MFK-fractie in de Staten. Sita Jezus Lihitu, jarenlang bij de PAR, natuurlijk bekend als minister, gedeputeerde, eilandraadslid, parlementslid. Ze was heel veel functies heeft ze bekleed binnen de PAR. Ze stapte onlangs vorig jaar uit de partij en nu gaat ze verder de MFK-fractie steunen als dadelijk het nieuwe parlement wordt beëdigd. Dan heeft ze geen zitting daar meer in, maar ze zal aantreden als adviseur. En ze stelt dat er in de voorbije jaren in de Staten te weinig discussies gingen over de zaken die van fundamenteel belang zijn voor de toekomst van de bevolking. Ze wil de MFK-fractie helpen om daar meer aandacht aan te besteden. CPS is belemmering van de export. Dat zegt milieu- en recyclingsorganisatie Greenforce. Die reageert op de commotie die is ontstaan toen vorige week het bedrijf Don Andres liet weten dat ze klaar waren met de slechte werkzaamheden die CPS levert. Volgens hen worden ze keer op keer de dupe dat ze te lang moeten wachten. Ook de Vereniging van Importeurs is niet te spreken over de monopolist in de haven. En nu zegt Greenforce dat er bij navraag bij verschillende collega's het beeld naar voren komt dat er over de gehele linie problemen zijn in de exportsector, veroorzaakt door vertragingen en gebrekkig materiaal bij CPS. De Greenforce vraagt de overheid en dan vooral de minister van Economische Zaken om maatregelen te nemen om de problemen binnen de haven op te lossen en ook wel op korte termijn. Verblijfstoerisme op Curaçao blijft groeien. Het aantal toeristen dat naar Curaçao komt blijft groeien. Maart 2025 kenden weer 14% toeristen meer dan maart 2024. In de maand maart van dit jaar kwamen meer dan 72.000 toeristen naar het eiland. En opmerkelijk was dat voor het eerst er meer bezoekers uit Noord-Amerika kwamen dan uit Europa. Er kwamen 28.000 bezoekers uit Noord-Amerika tegenover 26.500 uit Europa. En daarvan komen de meeste uit Nederland. Ook interessant om te zien is dat de Nederlandse toeristen, het grootste deel komt uit de provincies Noord- of Zuid-Holland. Aqualectra, vraag naar stroom blijft groeien. Dat werd duidelijk tijdens een bijeenkomst van de Economenclub op Curaçao, waar onder meer Nijsa Isenia van Aqualectra sprak. Maar ook Patrick Newton die voerde het woord over de energiesector hier op Curaçao. En daaruit kwam naar voren dat er een piek was in 2024. Nog nooit is er zoveel stroomvraag geweest op Curaçao als in 2024, namelijk 700 megawatt. Maar de vraag voor 2025 lijkt nog groter en Nijsa Isenia
Die liet weten dat duidelijk beleid van de overheid voor Aqualectra van levensbelang is om te zorgen dat het zich allemaal goed blijft ontwikkelen met de groeiende vraag natuurlijk. Staatssecretaris Sabot bezoekt ministerraad. Staatssecretaris Zsolt Sabot is op Curaçao en hij bezocht de ministerraad op woensdag 9 april, gisteren dus. Hij heeft een werkbezoek gebracht en hij feliciteerde in eerste instantie de heer Pisas met de overwinning tijdens de parlementsverkiezingen. En Pisas gaf aan dat vooral factoren speelden, zoals de communicatiecampagne, die heel belangrijk was voor de partij. Verder hebben de twee gesproken onder meer over de waardeketen voor de productie en distributie van groene waterstof. Ook is er ingegaan op geopolitieke kwesties en werd besproken hoe de landen binnen het Koninkrijk der Nederlanden met elkaar kunnen blijven communiceren en kijken wat er afzonderlijk nodig is voor elk land. Ook werd er gesproken over de landspakketten die in 2027 worden afgerond. En zijn er gesprekken gevoerd over de manier waarop Curaçao zal omgaan met de staatsgaranties die in het afgelopen jaar vervallen zijn. Heel veel onderwerpen dus. En Sabot zal nog meer bezoeken brengen vandaag op Curaçao. Vandaag en morgen. En morgen in Excelsionaal hebben we ook een interview met de staatssecretaris. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Nós que agradecemos a vota massalmente para nós de Greenhouse, sale enviamos número 1 de amigo Curaçao Best of the Best. Danke para vosso suporte, danke para a vota e essa aqui é a motivação para nós seguir alça nossa qualidade, seguir dando mais melhor serviço para a seguir desfrutar de prato não sabroso aqui na Greenhouse. Essa aqui é parte de nosso time dinâmico de Greenhouse. Pensei nossa número 1 e na Greenhouse na Mambo Boulevard também botanha é mesmo bom serviço com prato não delicioso e de uma esfera turístico. Greenhouse pronto também tem filial mais dentro do coração de nosso centro de cidade. Greenhouse West End. Pensei nossa queda número 1. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Excelsionaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Excelsionaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Excelsionaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Gisteren vond de officiële start plaats van een hersenkoraalproject bij Branch Coral Foundation in Porto Marie. En daar was onder meer minister Javier Silvania van Gezondheid aanwezig. Volgens de organisatie is er een belangrijke stap gezet in de verdere bescherming en versterking van ons RIF. Er zijn werkzaamheden verricht voor het microfragmenteren van het hersenkoraal. Het doet bijna denken aan een soort bedrijf dat in het water koraal cultiveert, kweekt, zorgt dat het blijft groeien. Het ziet er heel spectaculair uit. De beelden laten ook zien dat het niet makkelijk werk is, maar het is wel heel belangrijk om te zorgen dat het koraal op Curaçao stevig blijft. En ook zich kan blijven wapenen tegen alle problemen die er natuurlijk zijn, die het RIF aantasten.
Dus het is een goed project en de minister was erbij aanwezig. Verder staat er 7,5 miljoen gulden op de begroting voor het opknappen van het parlement. Dat werd gisteren bekend tijdens een bijeenkomst in het parlement, waarbij onder meer gesproken werd over die 7,5 miljoen. Het parlement moet worden opgeknapt, het hele stadhuis moet worden opgeknapt. Daarvoor is het gerechtshof al sinds 2020 naar een tijdelijke locatie in de Nieuwe Haven. Maar wat gaat er komen in het parlement? En dan moet er volgens Gwendol Mercelina van de PNP vooral worden geïnvesteerd in een digitale, efficiënte en modern technologisch parlement. En daarvoor is ook geld nodig, maar het parlement wil meer weten over de plannen. Zorgen voor schildpadden Klein Curaçao. Extra heeft gesproken met de heer Vreugdenheel van de Sea Turtle Conservation Curaçao. Die maakt zich zorgen over de situatie van de schildpadden bij Klein Curaçao. 6 maanden geleden is er gekeken met de overheid. Er ging een heel handhavingsteam bestaande uit personeel van het ministerie van Gezondheid, VVRP en het kabinet van de minister naar Curaçao, Klein Curaçao. Daar werd de situatie van de schildpadden in kaart gebracht, maar daarna is er niks meer gebeurd. Er moet duidelijkheid komen en zorg komen en daarvoor zijn er belangrijke beslissingen te nemen om te zorgen dat het goed blijft gaan met de schildpadden op Klein Curaçao. Al is de Sea Turtle Conservation. Klein Curaçao wordt dagelijks bezocht door toeristen en daarom is het belangrijk goed in ogenschouw te houden wat zich allemaal afspeelt en wat er kan gedaan worden voor het beschermen van de schildpadden. In de Dominicaanse Republiek is gestopt met het zoeken naar mogelijke overlevenden van de instorting van de nachtclub. Er zijn momenteel 184 doden geteld. Het is een enorm drama in de nachtclub Jet Set. Die stortte in begin deze week. Het is de zwaarste ramp in decennia voor het Caribische land. En alles werd eraan gedaan om te zorgen dat er overlevenden werden gevonden. Maar ja, de 184 mensen zijn overleden al daar. En waaronder ook hem natuurlijk de bekende merenguezanger Ruby Perez die optrad. Heel veel mensen hebben ook beelden gezien van het instorten van het plafond. Er waren behalve Perez nog 2 bekende personen aanwezig. Major League Baseball spelers. 2 zijn overleden. En er is een periode van enkele dagen rouw afgekondigd. Want dit is een ramp voor Santo Domingo en voor heel het Caribisch gebied. Wij gaan sluiten. Dit was het belangrijkste nieuws in het Nederlands. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens.